Als in Weidum de Bangma-partij verkeerd wordt, is het keerseizoen officieel uiteenzet. Deze Bangma-partij bestaat al zo'n 1942 en is een wedstrijd voor oudierlings. Er zit een verhaal onder het ontstaan van deze partij, maar het is bij het grote publiek en deelnemers grif net bekend. Nee, daar ga ik me net in verdiepen. Dus het ontstaan ervan wist net? Nee. Ik heb geen idee. Het is wel de oprichterwedstrijd, denk ik, of nee? Ja, dat klopt, maar waarom zou die partij ontstaan worden? Ik heb werkelijk geen idee, Germ. Nou, die is al heel oud, maar dat weet ik dus net. Dank u wel. Graag dient. Lokkig is er nog familie op het veld die dit vertellen kan. In 41 begint de historie eigenlijk al. Doen verleer het Weidemerpartour op een bond in Friendship, eigenlijk wat op een beschaamzame manier van Belsum. Ze konden het net uitkrijgen en er was oneenigheid in het partour. En Belsum won de bond. En de mannen hier aardig de smoor in. En in Weidum gingen ze kennelijk ook de smoor wat in. En mijn paken die vond dat de gelegenheid, die zei nou dan moet er eerst maar eens een oordelingswedstrijd komen. Dan kunnen de oordelingen hun keertjes maar eens even testen en wie er dan naar de bond kennen. Dan in 42 wil je de Bangma-partij houden en wie wint er? Het partour van Weidum. Maar Volkert Hiddinga en de broeden Sietse en Jan de Groot. Ja, de groten die heb ik dan van de orensporten, hè? Jan de Groot werd toen op dat moment de regerend PC-koning en Sietse de Groot die hier in 42 de Elfstedentocht won. Ja, dat willen jullie luisteren namen uit de geschiedenis van Weidum. Dat zeker. En ik nog twee broeren uit één huishouding.